Yo beste kijkers, leuk dat we weer kijken naar een nieuwe aflevering van Lost Buildings. We gaan vandaag naar een verlaten autokerkhof wat daar achter ons ligt. Dus we gaan allemaal zien wat we allemaal kunnen vinden. Let's go! Hele oude heftruck en een soort basketbalveld. Oh, kijk, daar staan die auto's. Kijk. Is hier nog iets? Nee, dit is niet. Dat is wel een auto-onderdeel, zeker of niet? Ja, banden in. Wauw jongens, dit is wel heel erg gaaf. Nou, een kever. Nou jongens, een oude kever, een oude VW. Kever. Ja. Met daarbij. Met. En bij een oude auto en nog een kar. Ja, dit is echt wel gaaf hoor. Ik denk dat deze persoon mee heeft gedaan aan bepaalde wedstrijden ofzo, want hier ligt ook een helm in. Autocross wedstrijden ofzo? Geen idee. Bij de kever ligt altijd de motor achterin. Ja. Bijzonder om eigenlijk te zien altijd. En hier even kijken wat voor soort kever het is. Tenminste, als jullie hier verstand van hebben, laat het vooral achter in de reacties. En dan hoor ik het graag. Dus, er staat verder niet echt heel veel. Maar wel deze prachtige mooie kevers. Oké mensen, we gaan even kijken dat er nog wat meer te vinden is hier op dit. Oude, ja, ik weet niet. Wat voor trein denk jij dit is geweest, Paul? Ik denk een tuinhuisje, gewoon van iemand privé. Met, ja, met afslag van oude auto's. Ja. Dat de eigenaar nu niet meer leeft. Oké. Nou ja. Een tuinhuisje met wat spullen erin. Yo beste kijkers, dit was het weer voor vandaag. We zien jullie
in de volgende video. Later. Your steps keep me awake. Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. So please.